Er zijn verschillende geweest, maar één die eruit springt is een gesprek wat ik had met mijn mem, waar de zoon verslaafd is aan drugs. En mem heeft me het levensverhaal verteld van die jongen. En het heeft soort maar bediend. In ieder geval dan is het erg wat bij ouders ontwaan kunnen. Maar er zit ik een verhaal voor. Wat heeft ouders bij ondiend? En daarom ben je nimmer wordt gauw zijn. Maar je krijgt je bij. Die wil je daar betrouwd. En dan moet je jezelf op tweede plek zetten. En als er bij een grut binnen, dan komt jouw tijd wel weer. Maar bij een heeft behoefte aan aandacht en aan duidelijkheid. Maar vooral aan warmte en geborgenheid. En dat er voor hun altijd een thuis is en een luisterend eer. Toen ik dat verhaal jet heb, ja, die zei van, daar wie ik wel wat ondersteboven van. Want je gunt ieder baan een goede toekomst. De coronatijd is een bijzondere tijd geweest en nu nog. En het behind mensen in het wanne litten. En dat ik nog zocht naar oren streken in het land, dat het volle meer impact doet dan jaren. Maar nogmaals, wij moeten wel waakzaam blijven. En de regels die ook kunnen gebeuren, binnen net van niks. Dus wil we de gauw voor oud wijzen, dan moeten we wel in de regels houden. Maar ik heb respect en waardering voor de inwoners van Dantemdeel, hoe ze ermee omgaan binnen. In ieder geval, dat is maar een soort warmte en genegenheid gebeurd, vooral in de verzorgingstehuizen. En voor die mensen heb ik een soort respect en waardering. Ik hier het al, want mijn vrouw zit ik in de verzorging, maar, en die werkt ik op een corona-afdeling, maar in ieder geval, het heeft op die mensen die het meemaatje een verschrikkelijk groot impact. Het is een heel soort ding, en met name liedse ding. Want het grote ding maakt je net gelukkig, het ben vaak die hele liedse ding. Dus ik ken energie halen uit mijn fietstochtjes van huis naar het gemeentehuis en in het weekend door mijn vrouw. Maar ik, maar die ontmoetings maar meestal niet helemaal. En dan weet ik, wij het verdoggen. En die burgervaderrol, die de burgemeester ik heb, dat vind ik zelf een hele mooie en betekenisvolle rol. En meesken, achter de schermen, een troken Jan de goede richting op. En dat ding, daar geniet ik het meest van. Prioriteit voor onze gemeente is woningbouw. Er zijn een soort jonge mensen die willen graag woning bouwen. En we moeten hun die mogelijkheid niet aan dat ze hier bouwen kunnen. Want de jeugd heeft de toekomst. De jeugd zorgt dat er bij komen. En dat het gemeenschapsleven, het verenigingsleven terugdraaien kan. En daarom heeft dit college investeringen gediend, onder andere in deze mooie campus, uit eegpunt van bijen. Want als jonge gezin op zich gaan naar een oor wijngebied, dan zullen ze het eerst altijd, wat is er van je bijen? Nou, dat je hier komt, en je komt in de Westerijn, en je komt in de Geest, met zulke soort complexe stenen, dan is dat de kers op het taart voor iedere mierskip. En een punt wat ik een mierskip leefbaar en vitaal houdt. Want één ding, als een squalle uit een dwarf verdwijnt, die de ziel ik vet. Daarom is die squalle zo verschrikkelijk belangrijk. En wat is er mooier dan je luidziende en watziende bands, jongen? Het mooiste wat er is. Blow hemzelf. Blow dit je binnen. Want we hebben het zien mierskippen. En het zijn prachtige mierskippen. En ieder mierskip heeft zijn eigen DNA. Blow naar elkaar omdenken. En als we straks verkennen, gaan we feest vieren met elkaar.
Want feesten, zeg ik altijd, bindt en verbindt. En uit feesten ontstaan ik weer nieuwe feesten. Maar in ieder geval, doe gewoon, blijf gelukkig. Nou, en wat wil je nog meer? En zeg, laatst ik al zei in een interview, yield is net wat op de eerste plek komt. Het is een middel om. En daar heb je net een soort yield voor nodig om gelukkig te worden. En denkt het waar die je graag waar willen. Het moedje van elkaar en het omdenken naar elkaar, dat is het allermooiste wat er is.